Goedemiddag. Restaurant De Gastronoom in Haans giet dicht. Topkok Marco Poldervaart zocht het net meer zitten met het restaurant in de gemeente. Masterkok Poldervaart kiest zijn toekomstplan net uitvieren op het joerdijstige plak aan de Voorstraat. Hij heeft daarom plannen om van het Havenmandje, een historisch gebouw aan de Haanserhaven, een toprestaurant te maken. De gemeente van Haans woe net meewerkje en zette een streek terug de plan. Het is voor Poldervaart reden De Gastronoom te sluiten. Het Havenmandje is het gewoon niet geworden en daar moet je respect voor hebben dat de raad, de politiek niet achter staat. Dus is dat voor onze reden geweest om te zeggen van we verkopen hem. Het restaurant krijgt een orenbestemming. Poldervaart is dwaande met plannen voor een nijrestaurant, maar wil nog net zitten in Hokkerplak. Staatssecretaris Joop Atsma neemt de klachten over de afvaloven in Haans serieus, maar vindt dat er voor eerst geen reden binnen om de energiecentrale stil te lezen. Ze zei Atsma Jood op werkbezieten bij Ecopark De Wierde in Oudeharske. Er is nog een soort onduidelijkheid over vooral de uitstoot van de afvaloven. De gemeente Haans wil daarom dat de centrale tijdelijk stil wordt. Maar de provincie weigert erom uit te werken. Atsma stiet achter dat besluit. Zorg moet je altijd serieus nemen. En dat kun je het beste doen door te weten wat je toe gaat. En nou ja, men zei dan wel eens, weten is meten en meten is weten. Dus vandaar dat ik zei van ja, uw eigen vrominspectie met meisje dat het goed gaat wat de uitstoot betreft. En ja, de resultaten binnen Onnauta goed. Ja, en daar had ik meer van vast. De stoomtrein tussen Snits en Starum zal een jaar later als pland rijden. Het doel wie om op 2 juli de lijnen te openen. De stoomlocomotief die het inzet worden zo is nog hield het net goed gaat. Het wachten is op de laatste stempel op het papieren in Duitsland. En dat betekent dat er pas na de zomervakantie met de ritten begonnen worden. En dat is nevens de Friese stoomtreinmaatschappij te let. De verwachting is dat de treinen op zijn betietst takom hier april rijden zullen. De organisatie van een groot kickboxgala op 18 juni in de Blokhuispoort in Ljouwert neemt geen extra veiligheidsmaatregels. Ook net na aanleiding van ongeregeldheden dit weekend op een groot boxgala in Hoorn. In de sporthal ontstierde er sneuntie een grote vechtpartij waarbij ik in de loftsketten was. Een 29-jarige Ljouwerter die het gala bezocht rekken slim verwoenen. De organisatie van het kickboxgala in de Blokhuispoort zei dat ze de beveiliging goed regelen. Nou, de gevangenis is natuurlijk een gebouw waar heel veel vluchtwegen, nooduitgangen zijn. Maar daar praat ik dus niet over geweld. Mocht er iets gebeuren met brand of veiligheid of zo, daar hebben we heel goed naar gekeken. Voor 200.000 leerlingen in Nederland begint Joet een spannende periode. Ze doen dit hier eindexamen voor het middelbaar onderwijs. Voor goed 41.000 VWO'ers begint de examenperiode van de middag met het examen Nederlands. Die hier op het Lauwers College in Boetenpost. Op het eerste jaar net een al te dreig examen, want jongen er eens niet voor te leren. Leerling Sibrand Plantinga heeft er dan ik het volste vertrouwen in. Nederlands, dat moet wel lukken vandaag. Ja, is het goed oefenen? Ja, Nederlands heb ik wel goed geoefend, ja. Wat heeft er al een keer verdiend? Ik heb 1 oefenexamen Nederlands gemaakt. En nou ja, ik denk zelf wel dat het goed gaat komen zo. De examens worden ongeveer 31 maart. Het nieuwe beziekerscentrum van het Woudagemaal met 24.000 beziekers loeken. Het Woudagemaal stiert zo'n 1998 op de Vraat-erfgoedlist. Alle jaren loopt het enigste nog werkende stoomgemaal van de Vraat 10.000 beziekers en die worden ontvangen in deze keet. En dat kan net langer en dus wordt er een nieuw beziekerscentrum gebouwd. Het doel is om 24.000 mensen in het eer te loeken. Als dat juist dat er binnen in Friesland meerdere objecten, begelijks het planetarium, die heeft 40.000 bezoekers op jaarbasis. Dus als dat moois te bieden heeft en heeft wat echt te bieden, dan denk ik dat die mensen wel komen. Het nieuwe gebouw kostte 3 miljoen euro en wordt na de zomer officieel openen. Het was dan te een besluit vannacht ruimt het en is het 11 graden. Er stiet dan een matige en vrij krachtige wind uit het westen naar het zuidwesten. Morgen is de loft beroen en is het 16 graden. Er stiet dan een vrij krachtige westenwind. En dit weer nice in het kwad. Aanstom 6 uur dan ben we er weer dan met meer en oornijs. Graag ontdaan.